Today, vandaag, I want to preach one of my best messages. wil ik een van mijn beste boodschappen prediken. We're still going to come back here. We gaan hier steeds nog And naar my message is Maar mijn boodschap is simple. heel simpel. Jesus was with his disciples. Jezus was met zijn discipelen And they asked him a question. en ze stelden hem een How vraag. many times do we have to forgive? Hoe vaak moeten wij vergeven? Why are you looking at me? Why is everybody quiet? Waarom is iedereen opeens stil? Dit is een van mijn beste boodschappen. How many times Hoeveel keer have you forgiven somebody, the person is slap you again? You forgive the person, he slap you again. So they were tired about this forgiveness issue. They asked him, my Lord, tell us how many times we need to know. So that when we reach our limit, you can kill the man. En hoe vaak moeten we vergeven? Want sommige mensen blijven maar vergeven, ze blijven hetzelfde doen. Dus als je zegt hoeveel het is, dan kunnen we het bijhouden. En daarna kunnen we gewoon afrekenen met die persoon. How many times? Hoe vaak? You see, I found it difficult to point fingers on people because sometimes when I hear your life, I experience it too. And when I hear somebody lie, I used to lie very much. And when I hear somebody cheat, I used to cheat very much. And when I hear somebody do drugs, I pass there too sometimes. And you see, when God has taken you in all diverse places, then restore you. It makes you to understand everybody can be delivered. Do you get what I'm talking about? En iedereen kan bevrijd worden. Het maakt niet uit op wat voor gebied het is. Of het nou leugens zijn, drugs zijn. Alleen als je bevrijd wilt worden. Amen. In our home, every has to go so. And they all it. Thank you, Lord, for that touch. Jesus' name. Amen. You see, get to the book of Luke. Luke. Today I'm going to preach briefly, you see. We gaan naar het boek van Lucas. Don't miss it. How many of you enjoy the 9 o'clock service? Amen. En wie van u heeft genoten van de 9 uur dienst? Sometimes, Soms some people came to church not because they want to come. Somebody just brought them. komen mensen naar de They kerk do niet that als ze brought willen. them. They become on fire. Hotter than you. Have you ever seen that before? En zij die ze brengen naar de kerk. It's Worden because vuuriger dan you die didn't persoon. just bring somebody to church. You brought somebody with a call. Yes. Want je hebt niet zomaar iemand naar de kerk gebracht. Je hebt iemand gebracht met een roeping. Those are the mistakes we don't know. Dat zijn de fouten You die we can bring maken. somebody with a call to church. Je kan iemand met een roeping The brengen. person get hotter than you. And think the person is crazy. You know. God uses you foolishly to bring him to arrest him. Amen. En de Heer gebruikt u om hem te arresteren. And testify to that. That's how God does his things. Dat is wat God doet. Now look at the book of Luke. We gaan naar het boek van Lucas. My message today is entitled Faith Worketh by Love. En vandaag heet de boodschap geloof werkt door liefde. Say faith. Faith. Worketh by love. By love. Werk door liefde. Geloof werkt door liefde. Say faith. Faith. Worketh by love. Geloof werkt door liefde. Very powerful. Heel erg krachtig. Don't mind if you just come to church, you saw me moving with my socks. I'm not crazy. I'm just enjoying my socks. Voor de mensen die denken, I'm waarom not moet je nou asking zo daughters to zoeken? buy me a new shoe because now I'm moving with my socks. Ik hou ervan om mijn sokken te lopen. Now look at it. We kijken naar Luke 17. Lucas hoofdstuk 17. Should have few ever read this text and you ask, why did these disciples ask Jesus this question? Waarom Have you come stelde to ze die this vraag? I just tired of people who want to slap you? I repent. You repent. I love that confession. She repent fast. Hallelujah. Hallelujah. She said, I repent. She's honest. She does repent. You don't understand. You don't understand pastoral. You stay pastoral. You understand what I mean.
So she repented. Thank God. So today's lesson is for pastoral and the whole church. How many times will I forgive? Hoe vaak moet ik vergeven? The Bible says, then said he unto them. Luke 17. Where is Sister Vivian? Lucas 17. She's outside. Then said he unto his disciples, it is impossible, but offenses will come. Now underline your Bible, offenses. En onderstreep struikelblokken. You see, God, Jesus, is the wisest teacher. En Jezus is de meest wijze See, beautiful man. leraar. Kijk, deze mooie Mandy. And hear what Jesus told Mandy. En hoor wat Jezus zegt, zuster Mandy zegt. Say, Mandy, Zuster I Mandy, have something to tell you. ik heb iets tegen je te zeggen. Offenses will come. Struikelblokken So zullen why do you think Jesus tell Mandy that? Waarom denk je dat Jezus dat tegen zuster Mandy zegt? To warn her. To get her ready for the offense. Because it will surely come. Om haar te waarschuwen en haar klaar te maken dat het gaat komen. Because offense is a spirit. Want belediging is een geest. Many people Vele mensen have gone separate ways gaan scheiden because of offense. vanwege belediging. So Jesus Dus Jezus was preparing his disciples for the things to come. maakte zijn discipels klaar voor de dingen die nog zouden Many komen. people have missed their blessings because they got offended. En veel mensen missen hun zegeningen omdat ze beledigd waren. How can you work hard for something then in the last minute you blow it up because of anger? Hoe kan je nou hard voor iets werken en op het laatste moment verknal je het gewoon vanwege het woede? Are you getting this? Hoort u dat? Some people even walk away from their jobs because they say the way they treated me. Sommige mensen lopen weg van hun baan omdat ze zeggen, ja, de manier hoe ze mij hebben behandeld. People have walked away from marriage because they say the words that the husband used against me. En mensen lopen weg vanuit de huwelijk vanwege de woorden die een man tegen ze gebruikt. Good people have been divided because of offenses. Goede mensen gingen scheiden vanwege beledigingen. Good people. Goede mensen. Now Jesus Nu Jezus choose to answer this question for us. koos om deze vraag voor ons te He beantwoorden. said, woe unto him through whom they came. It were better for him that a milestone were hanged about his neck and he cast into the sea, than that he should offend one of these little ones. Take heed to yourself. If thy brother trespass against thee, rebuke him. And if he repents, forgive him. And if he trespass against thee 7 times in a day. Somebody said 7 times. Iemand zegt 7 keer. In other words, somebody offended you in one day 7 times. Dus iemand heeft je 7 keer beledigd op een dag. My sister, you know what that means? En zuster, weet je wat dat betekent? Goodness. 7 times in a day. 7 keer in een dag. Jesus said, Jezus zei, forgive him. vergeef hem. That's what Jesus said. Dat is wat But it Jezus didn't zegt. stop there. Maar het stopte daar niet. And the Bible went further to say, and if you trespass against thee 7 times in a day, and 7 times in a day, turn again to me, say, repent, thou shalt forgive him. And the apostle said unto him, Lord, increase our faith. Vermeerder ons geloof. Say, Lord, Heer, increase vermeerder my faith. mijn geloof. Say, Lord, Heer, increase vermeerder my faith. mijn geloof. Say, Lord, Heer, increase vermeerder my faith. mijn geloof. But the question is, how? Maar de vraag is hoe. Tell somebody how. Zeg tegen iemand hoe. Put amplified for me, please.
also said to the Lord, increase our faith, that trust and confidence that spring from our belief in God. Increase our faith. Vermeerder ons geloof. You see, my friend, Want ziet u, mijn vriend, whenever wanneer you have unforgiveness, u onvergevingsgezindheid whenever you do that, vasthoudt, you give your power for somebody else to rule over you. geeft u uw macht aan iemand anders om over u te regeren. Unforgiveness Onvergevingsgezindheid places you plaatst u in a spiritually weakened state. in een geestelijke zwakke staat. It puts you in a position of defeat. Het plaatst u in een positie van verslagenheid. Unforgiveness blinds you from recognizing who you are as a person. En onvergevingsgezindheid verblindt u wie u bent als persoon. It causes you to make wrong judgments. Het zorgt ervoor dat u verkeerde oordeel maakt. It helps you Verkeerd oordeelt. to make a permanent decision in a temporary situation. En het helpt u om een permanente beslissing te maken in een tijdelijke situatie. Most people that have been stuck in life De meeste mensen die vastzitten in het leven is because is omdat they carry ze dragen this spirit called unforgiveness. deze geest die heet onvergevingsgezindheid. Why is it unforgiveness? Waarom is het onvergevingsgezindheid? Because it makes you to remember what you want to remember and it causes you to forget what God says. Want het laat u herinneren wat u wilt herinneren en het laat u vergeten dat wat God heeft gezegd. Unforgiveness is one of the things that holds you to your past. En onvergevingsgezindheid zorgt ervoor dat u vasthoudt aan uw verleden. You can never run faster in life when you are always going back to your vomit. En je kan niet snel rennen in uw leven als u steeds teruggaat naar uw braaksel. That's why Paul says, En daarom zei Paulus, one thing I do één ding doe ik. is forgetting those things which are behind. Vergeet hetgeen dat achter me ligt. Forgetting those things which are behind. Vergeet hetgeen dat achter me ligt. Now you can never forget Je kan nooit vergeten without your faith being increased. als uw geloof niet is vermeerderd. What was Jesus teaching them? Wat wilde Jezus zijn What did onderwijs? they ask him? Wat vroegen ze hem? Help us, Lord, to trust you more. Help ons u meer te vertrouwen. Help us to surrender to you more. Help ons om meer aan u over te geven. Help us to depend on you more. Help ons om afhankelijker van u te zijn. Every time that your eyes is off God and He set that on people, you'll be disappointed. Elke keer als uw ogen van God af zijn, maar ze zijn gericht op mensen, zult u teleurgesteld raken. Every time that you make the arm of flesh your strength, you'll be disappointed. Elke keer als u de arm van vlees uw kracht maakt, dan zult u teleurgesteld worden. So Jesus said, Dus Jezus zei, the disciples said, increase our faith. dus de discipelen zeiden, vermeerder ons geloof. Now it's very simple. Nu, het is heel erg It's the simpel. most simplest thing to do. Het is heel erg simpel om te doen. They taught you in the Bible that faith coming by En ze hebben u geleerd in de Bijbel dat het geloof door het horen. En het horen van het woord van God. faith coming by and by the word of God. Geloof komt door het horen en het horen van het woord van God. I have another question for you. Ik heb een vraag aan u. But why is it that many people in the Bible, after they say faith coming by hearing and hearing by the word of God, and they don't practice it? Maar hoe komt het dat mensen het woord van God horen en horen en horen en horen, maar ze brengen het niet in praktijk? What the disciples were asking for Wat de discipelen vroegen was higher than just hearing God's word. was hoger dan alleen Gods woord horen. They were saying, help us to follow you. Ze vroegen om hulp in het volgen van Jezus. Now, you cannot follow Jesus Je kan Jezus niet volgen when you don't know how to surrender to Him. als je niet weet hoe je jezelf moet onderwerpen aan Hem. My friend, En vriend, it's not the amount of scriptures you read het gaat er niet om hoeveel Bijbelteksten u heeft gelezen. that will make you strong in faith. Dat u sterk maakt in het geloof. Are you getting it? Hoort u dat? You can study the Bible, U kunt de Bijbel you can bestuderen. meditate on it,
Je kunt ook That somebody mediteren. is good. Het is goed. That somebody is good. Het is goed. But that does not mean your faith is strong. Maar dat betekent niet dat uw geloof sterk is. Your faith Uw geloof only becomes strong wordt alleen and sterker increases en vermeerdert zich when you start learning to deny yourself wanneer u uzelf verloochent from what you want van wat u wilt and accept en accepteert what God wants. wat God voor u wilt. That's why Daarom, walking with God het wandelen met God is not for weak people. is niet voor zwakke mensen, It's for strong people. het is voor sterke mensen. Muscles doesn't mean you have strength. Education doesn't mean you have strength. Show me a man that spend time with God. I will show you a man that is anointed and is full with power. En uw spierballen of You get what I'm uw saying? onderwijs gaat u geen kracht geven, maar een gezalfde man, een gezalfde vrouw. U zult zien dat de kracht in haar of hem ligt. If for me to walk in love, Voor mij om in de liefde te I wandelen, have to depend on Jesus. moet ik afhankelijk zijn van Jezus. That is the only way to operate in love is to surrender. Dus de enige manier om over te geven, de enige manier, The only way to function in love en de enige manier om te functioneren in liefde is om over te geven to Jesus aan is Jezus. to surrender to Jesus. Is om over te geven aan Jezus. Now love Nu liefde is not a product of you. is niet een product van uzelf. Is somebody still in this room? Yes. Is iemand nog steeds aan deze plaats? This is the tree. Dit is een boom. One of the things that come out of the tree is Een van de vruchten die aan de boom hangt what? is liefde. And another thing that comes out of the tree is faith. En een van de andere vruchten heeft geloof. Now this is what I'm teaching today. En dit is wat ik vandaag onderwijs. This tree, Deze boom, this is the branches. dit zijn de takken. Say the branches. De takken. And this is the roots. En dit zijn de wortels. My friend, follow me. Mijn vriend, volg mij. This is the fruit. Dit is een vrucht. And this is a fruit. En dit is ook een I vrucht. have a question. Ik heb een vraag. If this branch Als deze tak was disconnected from this tree, afgesneden is van deze boom, will the branch produce a fruit? kan de tak dan Talk to me. vruchten dragen? Talk to me. Talk to me. No, don't be passive. I am in a practical class. Because the Bible is not a theory book. De Bijbel is geen theorieboek. Dus And I don't know why people don't understand it here. en ik begrijp ook niet waarom mensen het niet begrijpen. Do you know why you don't understand the Bible? Weet je waarom je de Bijbel niet I mean, if you begrijpt? want to hear the truth, Wie wil de waarheid horen? you think too much Je denkt te veel with your head. met je hoofd. It's a very simple book. Het is een heel simpel boek. In short, it's the simplest book you can ever read. Het is het meest simpele boek die je ooit kunt lezen. It's simple, but also full of power. Het is simpel, maar heel veel met kracht. Look at something. Kijk naar iets. So, one of these fruits is what? Now, don't mind me. This is my how do they call handle? Let me put it there. Now, look at it. Love. Liefde. Now, I'm going to call love apple. En de liefde is een appel. Faith. Geloof. I'm going to call faith. Who say what? Orange. You see, En ziet u, this is a whole tree. dit is een hele boom. These branches, Deze they takken are attached to the tree in order to produce the orange. zitten vast aan de stam, zodat ze een sinaasappel kunnen produceren. They did not produce the orange in one day. En die sinaasappel kwam niet op één dag. Every day they were hanging on the stem. Then one day the orange manifests. Is that true? Elke dag waren ze afhankelijk van de stam. En toen kwam er
en vrucht naar buiten. Now love Nu liefde is like faith. is net als geloof. You cannot produce it. Jij kan het niet That's produceren. why sometimes you love and you hate. Daarom soms heb je liefde en haat. Because that is human standard of love. Want dat is de menselijke standaard van liefde. The God kind of love always loves. Want de God manier van liefde heeft altijd lief. So your love is not based on people's attitude Dus uw liefde is niet gebaseerd op mensen hun houding. or how they behave. Of hoe ze zich gedragen. Because love Want liefde is God himself. is God zelf. The people in the world they say, but God hates me. En de mensen in de wereld zeggen, ja maar God haat me. It's a lie. Dat is een leugen. Because the Bible says, for God so loved the world. For God so loved the Want So, God had de wereld zo lief. though the world was so full with sin, Dat ondanks de wereld vol met zonde zat, God just loved the world. had God de wereld lief. So the question is, Dus de vraag is, how will I keep on forgiving people that are insulting me every day? hoe kan ik mensen blijven vergeven die me elke dag beledigen? How will I keep on forgiving somebody that is abusing me every day? Hoe kan ik iemand vergeven die mij misbruikt elke dag? Look at somebody. Say you always become like your friends. En je wordt net zoals je vrienden. Say you always become like the people you hang out with. En je wordt alleen maar zoals de mensen die met je omgaan. So I have a question. Dus ik heb een vraag. Who do you hang out with more? Met wie ga je om? Because the people you hang out with, you surrender to them. Want de mensen met wie je omgaat, daar geef je jezelf aan over. And you act like them. En je handelt als hen. So this is the secret. Dus dit is het geheim. If I choose Als ik kies to make God my friend, om God mijn vriend te maken. and every day En elke dag I surrender my will to Him, geef ik mezelf over aan hem. I will hear God Zal ik God horen. always tell me to love people irrespective of their attitude. Zal ik God altijd horen spreken dat ik van ze moet houden ondanks hun houding. And the most beautiful part is, En het meest mooie gedeelte is, I don't need to struggle to love them. ik hoef niet moeite te doen om vast te houden. He will produce it in me. Hij zal het produceren in mij. This branch Deze tak did not produce the fruit. heeft de vrucht niet zelf It geproduceerd. only carries the fruit. Het draagt alleen de vrucht. Is somebody understanding this? Begrijp je dit? I don't think you understand. Let me do this. Ik denk niet dat je het begrijpt. That branch Die tak did not produce the fruit. heeft de vrucht niet It geproduceerd. only carries the fruit. Het draagt alleen de vrucht. What did the branch do? Nothing. Wat heeft de tak gedaan? Niet. The only thing that the branch did was to hang on there. Is afhankelijk te zijn van. Every hanging there, God had to hold it fast. Zelfs dat de tak afhankelijk was van de stam, heeft God hem vastgehouden. So what did he do? He trusts God. Hij heeft God vertrouwd. He said, Lord, Zeg, Heer, you said it. u heeft het gezegd. I believe it. Ik geloof het. Yeah, yeah. Hier ben ik. Do it through me. Doe het door mij heen. If you want to grow in God, Als u wilt groeien in God, if you want to know Him, als u hem wil kennen, you must start denying the things that stimulates your senses. moet u de dingen ontkennen in uw leven die alleen maar uw zintuigen stimuleren. Have you ever said to somebody, I don't want to have anything to do with you? Heb je ooit eens een keer tegen iemand gezegd, Every wat time is you het say it, you felt pain in your own heart. maar elke keer als je het zegt, voel je pijn in je hart. You know why you felt that pain? Weet je waarom je de pijn Because voelde? you were acting contrary to your nature. Want je ging tegen je gevoelens in. Tegen je natuur in. Do you understand? Can I ask a question to somebody else? Have somebody offended you? Heeft iemand u ooit beledigd? And you tell the person, I don't want to have nothing to do with it. En je zegt, ik wil But niks you are met je feeling the doen. pain. En je voelt You pijn. are feeling the pain. Je voelt pijn. Because the love of God Want de liefde van in God us in ons controls us. And whenever we fight controleert against ons. En elke keer als we daartegen vechten, we fight against ourselves.
vechten we tegen onszelf. When you got born again, Toen u wederom geboren was, God gave you a new spirit. heeft God u een nieuwe geest gegeven. Then gave you the Holy Spirit. En heeft u de Heilige Geest And gegeven. He put a tattoo on your body. En hij heeft een tatoeage op uw lichaam gemaakt. Love. Liefde. You don't have no other name. Your name is love. Je heeft een andere naam, uw naam is liefde. So whenever you act contrary to it, Dus elke keer als u er tegen ingaat, you feel the pain. voelt u de pijn. So the question is, Dus de vraag is, why do I always act contrary to what God has given to me already? waarom ga ik altijd tegen in wat God tegen mij heeft gegeven? You don't want to surrender to it. U wilt er niet aan overgeven. Even in your pain, Zelfs in je you pijn can hear God say, let go. kan je God horen, laat het los. You know why? Weet je waarom? He want to free you from your pain. Hij wil u bevrijden van uw pijn. But you can never let go of anything without first of all handing to Jesus. Maar u kunt niet loslaten als u niet afhankelijk bent, hangt aan Jezus. The Lord showed me a vision one time. De Heer liet me I'll share it to you for your learning. Tell somebody for your learning. So Shana, give me one of those bowls at the back, please. The Lord showed me a vision. En de Heer liet me een visioen zien. There's somebody Orion. So Shana, thank you. Thank you. See. He showed me a vision one time. En me een visioen laten zien. And I saw somebody En ik zag iemand moving on the street. op straat lopen. This was the person. Dit was de persoon. And the person was having a rope En de persoon had een riempje tied to something. gebonden aan iets. So wherever the person goes, Dus waar de persoon gaat, the person goes with the thing. gaat de persoon met dat ding. Wherever the person goes. Waar de persoon gaat. Then the Lord said, En toen zei de Heer, son, zoon, look good. kijk goed. The thing and the person are two different things. Dat ding en die persoon zijn twee verschillende dingen. Then I asked the Lord, Toen vroeg ik de Heer, why is the person carrying the thing everywhere? waarom wandelt die persoon met dat ding overal? Because I was thinking Want the ik dacht thing was fasting on the person. dat het ding vast zat aan die persoon. Then the Lord said to me, Toen zei de Heer tegen No. mij, nee, the person choose to carry the thing. de persoon kiest ervoor om met dat ding te lopen. I said, what is that? Ik zeg, maar wat is dat The dan? Lord said, wait. De Heer zegt overgewicht. He said, most people, De meeste mensen, they are always carrying weights on them. ze dragen allerlei last And they don't want to let go. en ze willen niet loslaten. Because the weight has become their new pet. Want die last is hun nieuwe huisdier. Everywhere they go, they carry it. Overal waar ze gaan, laten ze die huisdier uit. He said, but I did not give them what they are carrying. Maar ik heb ze niet gegeven dat waar ze mee rondlopen. They have accepted the thing Ze hebben het geaccepteerd and they are nurturing the thing. en ze voeden het ook nog. So the thing grow with them. Dus dat ding groeit met ze mee. I said, Lord, Zei Heer, explain further to me. ik zeg, kunt u het I need to aanwijzen? understand. Ik moet He begrijpen. said, you see, Ziet my maar, spirit mijn geest is in control of your spirit. is in controle van So uw the geest. devil cannot control your spirit. Dus de duivel kan niet uw geest controleren. He said, but whenever Maar elke you keer see my child u mijn kind ziet is moving with the weight, met een last, it's because is their spirit omdat hun geest has chosen verkozen to heeft. carry that thing with them. He said, and I cannot do anything because everybody have a will of their own. En zij kiezen ervoor om met de last rond te lopen. En ik kan er niks aan doen, want ze hebben hun eigen wilskracht. I said, oh, Ik zei, oh, I said, Father, ik zeg, vader, then how can you help such person? hoe kan je nou He soms said, the vertellen? person must choose De persoon moet kiezen to let go. om dat dingen los te laten. Because I have already given the
person the strength to do that. Want ik heb de persoon al lang hen de kracht gegeven om dat te doen. Then I asked him, how the person let go? Maar hoe moet de persoon dat He loslaten? said, the person must trust me. De persoon moet mij vertrouwen. That I am bigger than what he's feeling. Dat ik groter ben dan wat hij voelt. I say, I choose for God. En ik kies voor God. And I walk away from that nonsense. En ik wandel van dit weg. That is how love works. Dat is ook hoe liefde werkt. Love is a choice. Liefde is een keus. Because everybody here can forgive someone. Want iedereen hier kan iemand vergeven. Do you forgive yourself Vergeef jezelf. when you messed it sometime? Wanneer je het verpest hebt. Now do you forgive your child Vergeef je kind. when they blow it up? Wanneer ze het So verpesten. you can forgive. Dus je kan vergeven. Now do you make mistakes? Maak je fouten. Does God forgive you? Vergeeft God je. So you too can forgive. Dus jij kan ook vergeven. You see, Ziet u. forgiveness is a load. Unforgiveness is a load. Onvergevingsgezindheid is een last. You don't need to carry it. En u hoeft het niet met u mee te dragen. But love, Maar liefde. I don't mean that love where you see when I call my friend now, I say, Magago, I want to ask you who are your friends. Then you see, you tell me, I love it. My friend is this, and my friend is that. I really love these guys. I know them. You know, I'm used to them. I know the way they live their life. That is natural human love. Say natural human love. En als je met je vrienden bent, en je houdt van hen. If somebody touch your child, you can slap the person. Als iemand je kind aanraakt, kan die persoon If klappen. somebody touches another person's child, the way you will act is not the same. That is human love. Your love is limited. En je liefde is beperkt, maar de manier hoe je je eigen kind beschermt en die van iemand anders It's limited. is beperkt. But the love of God is unlimited. Maar de liefde van God is onbeperkt. And because you cannot produce it, En omdat u het niet kunt I produceren, cannot produce it. ik kan het niet The produceren. only way it operates De enige manier hoe het produceert is when you surrender to God. is als hij het overgeeft aan God. And when you live a life like that, En als je leven zo leidt, the devil will never win no battle in your life. zal de duivel nooit de strijd winnen in je leven. Hate is a spirit. Haat is een geest. Love is also a spirit. Liefde is ook een geest. Offense is a spirit. Belediging is een geest. Unity is a spirit. Eenheid is een geest. Division is a spirit. Scheiding is een geest. Are you getting this? Hoort u dat? So when you are living in hate, Dus wanneer ik in haat leef you are carrying Jonathan around. en u draagt Jonathan met u mee. But when you choose to say hate, Maar als je zegt haat, I don't need you. dat heb je niet You nodig. see yourself moving with the Holy Ghost. Amen. Ziet niet dat u That's zelf why she weet, maar sang daar, the song she sang. Hallelujah. daar is soms het lied. Open your heart to Jesus. Open uw hart voor She Jezus. did not even know Ze wist niet I was eens. about to preach this. By the way, my message to preach today changed. I was just about to preach something else, and the Lord said, teach them this. And don't make it too long, so that they will go home early. Just tell them a simple way to always function in love. En mijn boodschap is veranderd. En ik moest het kort houden van God, zodat ze vroeg naar huis konden gaan en over de boodschap te kunnen A nadenken. simple way. Een simpele Let manier. somebody surrender to God. Surrender to God. Overgeven aan God. Say surrender to Jesus. Overgeven aan Jezus. Say surrender to Jesus. Overgeven aan Jezus. So whenever you are moving in forgiveness, that means that you are not surrendering to Jesus. Whenever you hate somebody, that means you are not surrendering to Jesus. Whenever you don't want to have anything to do with anybody, that means you are not surrendering to Jesus. Whenever you say, I will just kill this person, that means En wanneer je boos bent op iemand, of je wilt iemand niet loslaten, of wat dan ook, that means you are not surrendering to Jesus. That's why the zelfs apostle said, overgeeft aan Jezus. increase our faith. Vermeerder ons geloof. What is your level of knowledge in God De mate van kennis in God will make it easy for you to always let go when people offend you. maakt het makkelijk voor u om los te laten wanneer mensen u hebben beledigd. When you go home, remember this tree. En als je naar huis gaat, onthoud dan deze boom. This is the fruit of the Spirit. Dit zijn de vruchten van de geest. It helps you Het helpt u to keep on standing, om te staan. irrespective of what people do to you. Ondanks wat mensen u aandoen.
But you cannot walk in it Maar u kunt er niet in wandelen. until you surrender to God. Zodat u overgeeft aan God. That's why you see Christians with bad character. Daarom zie je christen met slechte karakters. Terrible character. Slechte karakters. But your character Maar uw karakter is a light. is een licht. I think the children can teach you that. En de kinderen kunnen u dat onderwijzen. There are two ways in which God wants you to shine. Through your character and His power. En er zijn twee manieren hoe God wil dat u schijnt. Door uw karakter en Love kracht. is a light. Liefde is een licht. Faith is a light. Geloof is een licht. The only way you operate in it De enige manier hoe u erin opereert is by surrendering to God. is door uzelf aan over te So geven. what do you want, my friend? Dus wat wilt u nou, vriend? Who is that person that offended you? Wie is die persoon die u heeft beledigd? Who is that person that disappointed you? Die u pijn heeft gedaan of verdriet heeft aangedaan? Today forgive it. Vandaag laat het los. Vergeef hem. Today let it go. Laat het los. Forget about what they did to you. Maakt niet uit wat ze u hebben aangedaan. Forget about your story. Vergeet over uw verhaal. Let it go. Laat het los. Forget even how they abuse you. Vergeet zelf hoe ze u hebben misbruikt. Let it go. Laat het los. Choose to pick your life again and move forward. Kies ervoor om je leven op te pakken en voorwaarts te gaan. Because by holding on to that job, it will not take you anywhere. Want om elke keer terug te grijpen naar die troep, dat gaat u nergens brengen. Some people think the most easiest way is to kill the person. En sommige mensen denken de meest makkelijke manier om af te handelen is door die persoon te doden. You know that people that kill people because they don't want to see them, they are very weak. En mensen, die andere mensen willen ons zien of willen doden zijn heel slecht. If you can start me in life, just let me keep on existing and passing around your nose every day with my things. That shows that you are tough. But if you want to kill me so that I will not exist, it shows that you are weak. Your strength is very small. Because death doesn't mean I stop to exist. It just means I move on to another area in life. You help somebody to go into rest, and you help yourself to be in unrest your whole life. En door iemand te vermoorden los je het niet op. Want het laat ook zien dat je zwak bent. Want je vermoordt iemand omdat je kracht klein is. I know a man, my dad was a witch. Sorry, somebody said I deviated the thing, I didn't. I'm coming. She was old, she was a witch. En ik ken een moeder die was een heks en ze was oud. Now she has destroyed many people. Ze had heel veel mensen She tegen. started praying to die. God said you will not die. En ze wilde sterven, maar God zegt je zal niet sterven. The lady was old. Vrouw was oud. She could not die. Ze kon niet sterven. So she started spending days without sleeping. Dus ze was dagen was ze rusteloos en zonder slaap. She even took witchcraft and put it to a dog. Every person that the dog bites, the person died. En ze heeft hekserij op een hond gedaan. En ieder die werd gebeten door die hond, die stierf. Because according to her, eliminating these people will make her have rest. Want als ze mensen vermoordt, dan zal ze rust hebben. This mama suffered. Ze heeft geleden. She suffered. Ze heeft geleden. She suffered. Ze heeft geleden. She was old. Ze was zo oud. She could not die. En ze kon niet sterven. But she was suffering. Maar ze leed. So she rallied her family. Dus ze heeft de familie bij elkaar geroepen. God said you will not die till you confess. Maar God zei je zal niet sterven totdat je beleidt. She began to confess. Ze begon te beleiden. I killed Sophie. I killed Deborah. But the question is, Sophie and Deborah, they are no more. They are resting. You were here. Ja, Because you thought taking their life means you will enjoy life. en jij dacht, als je een leven neemt, dat je van het leven zal genieten. You see, love is stronger than death. Liefde is sterker dan de dood. Amen, amen. Don't think by destroying somebody's life makes you a winner. En denk niet als je, zeg maar, iemand vermoordt, dat je een overwinnaar maakt. Or to talk against somebody, that means you are winning. Of als je tegen iemand spreekt dat je wint. It's a seed you sow. Het is een zaad dat u It zaait. will come back to you.
Hij zal tot u terugkomen. That's why Jesus told his disciples, En daarom zei Jezus tegen de discipelen, forgive. vergeef. For whatsoever a man soweth, so shall he reap. Want wat een man zaait, zal hij ook He oogsten. said, don't be like the devil Wees niet als de duivel, that is always causing people to be offended. die altijd voor zorgt dat mensen beledigd zijn. Forgive. Vergeef. How many of you want to live long? Wie van u wil lang leven? Practice forgiveness. Dan moet u mensen kunnen vergeven. Let go. Laat los. Many people are sick today. Veel mensen zijn ziek. When we had this ministry, when we were near the Bokostro, and there was this huge Nigerian brother that came to church one day. You remember Bokostro? This brother had money. He has gone to Dr. C, Dr. F, Dr. 13, Dr. 14, and Dr. 15, and Dr. Eboka, and Dr. Osima, and Dr. Oswasi, and Dr. Oshoto, just to make him come to rest. En er was een Nigeriaanse broeder en hij was best wel groot en fors gebouwd. En hij had last van zijn gezondheid. En hij had allerlei dokters bezocht om genezen te worden. This brother did not have rest. En deze broeder had geen rust. Went everywhere. Hij ging overal langs. They diagnosed him, they could not see anything. Ze hebben een diagnose gesteld, Every one thing they didn't see. maar één ding konden ze niet zien. I was preaching to him because my son was going to Olympia school. En ik predikte tot hem, want mijn zoon ging naar dezelfde basisschool als zijn kinderen. I brought him to church. En ik bracht hem naar de kerk. That day in church, not only was he delivered, he cried. Niet alleen was hij And beveiligd, not only was that, niet alleen dat, he experienced rest. hij heeft rust ervaren. Just by saying, I let go. Alleen door te zeggen, ik laat het los. Then he said to me, Toen zei hij tegen mij, I did not know. ik wist niet It was because I hold offense against him. That's why I was like this. dat ik How belediging many years? vasthoud. How much years? Hoeveel euro's, How much money you pay for insurance every month? hoeveel heb je niet geld gegeven aan de verzekering Because of unforgiveness. vanwege onvergevensgezindheid. And he surrendered that day to Jesus. En heeft hij daar aan A Jezus huge over. man, a very huge man. Een grote man. He's even taller than this, my brother. He's huge. Langer. Then he began to cry. Ze begon niet te huilen. God healed him in one day. God heeft hem genezen in die dag. The thing is, in the middle of the night, when people are sleeping, his heart is doing like, there's something is happening. Demons are challenging him. He could not sleep. En hij werd gekweld door demonen in het midden van de nacht. Zijn hart ging dan Every zijn tekeer. midnight hour, that is the time that the thing takes him over. Iedere nacht nam het ding hem over. And that day, En die dag that demon left. is die demonen mocht He verlaten. said, I learned a lesson today. We hebben les geleerd vandaag. Then I always say, you know, I'm young. Ik He zeg altijd, ik ben said, jong. this is what he told me. Dit is wat hij zei. Spiritual people, Geestelijke they don't mensen have age. hebben geen Never you leeftijd. say you are young. Zeg nooit dat je jong You bent. have helped me today. Je hebt me vandaag geholpen. It changed his life. Het heeft zijn leven veranderd. Oh, goed. And now every morning I see him jogging En nu elke morgen zie ik hem with his joggen. daughter Met from zijn his dochter. house. Als hij He said before his heart problem maar voorheen had hij heftige hartproblemen. could not cause him joy. En hij kon niet eens What do joggen. you want? Wat wil je nou? Say, Lord, increase my faith. Heer, vermeerder mijn geloof. Say, faith walking by love. Want geloof werd door Say, liefde. Lord, increase my faith. Vermeerder mijn geloof. Today, bow your heads. We are about En to laat close. onze hoofd buigen. We gaan afsluiten. We have a long week this week. Wat een lange week deze week. With a great team of us. I think we're 4 of us here. We had a long week and the Lord is helping us to stand. Now, whosoever has offended you, En wie u dan ook beledigd heeft, of wie I'm looking u pijn heeft gedaan. towards the youth camp. I don't know what I will say, but I'm helping myself with the youth. Now, bow your heads. Buig uw hoofd. Let it go. Laat het los. Who offend you, let it go. Wie u ook heeft beledigd, laat het los. And today when you go home, call the person, say, I love you, and let go. En wanneer je naar huis gaat, bel die persoon op, stel dat je van hem houdt. Of That van is the haar. only way that En the laat het Lord los. can increase you in faith. Dat is de enige manier hoe God u
kunt vermeerderen in geloof. The Bible says faith worketh by love. Geloof werkt door liefde. So let it go, let it go. Let it Laat go. het los. Forgive that guy, forgive that sister, forgive Vergeef that die friend. man, vergeef die Forgive zuster. your mother if it's your mother. Vergeef je moeder. If it's your auntie, forgive it. Of je tante. Just let go. En laat het los. Say, Lord, I forgive. Heer, ik vergeef. Father, I let go. Ik laat het los. Father, I forgive. Heer, ik vergeef. Father, I let go. Ik laat het los. This day, Deze dag. in the name of Jesus.